Het koor Zangers van Sint Frans bestaat 60 jaar. Dit werd afgelopen weekend al deels gevierd met 2 concerten. 1 in de Schouwburg in Venray en 1 in de Elisabethkerk in Graven. En wat speciaal was aan het optreden hier in Venray is dat we stil hebben gestaan bij die 60-jarige geschiedenis van ons koor. Door ook daarover te vertellen aan het publiek en door fotomateriaal te laten zien. En de muziek is dus eigenlijk ook een reis door de tijd geweest. Een terugblik op die 60 jaar. Er was ooit een leraar in Den Haag en die is verzocht om naar Venray te komen om daar een jongenskoortje op te richten. Dat was de heer Wim Buys. Die is in 1959 naar Venray gekomen bij de Paters Franciscanen. Daar een jongenskoor opgericht en daar was de Zangers van Sint Frans. Jongenskoor zei ik al, tot pak een beetje 2002 is het ook echt een jongenskoor geweest. En vanaf 2002 worden er ook meisjes, dames toegelaten en zijn we inmiddels eigenlijk een gemengd jeugd- en jongerenkoor. En voornamelijk zingen wij in de kerk. Ja, we blijven toch een koor wat eigenlijk zijn origine heeft in de kerk. Maar wij staan echt overal voor open. Dus we hebben ook op reizen dat je een keer een tent hebt op een plein waar we gaan zingen. We hebben dan nou in de Schouwburg gezongen. Waar we allemaal zo blij van werden dat er meteen stemmen opgingen van nou dat moeten we eigenlijk gewoon ieder jaar, iedere 1,5 jaar zouden we zoiets moeten doen. Ja goed, en als er ooit iemand denkt, de Zangers van Sint Frans zouden eigenlijk wel op die of die plek kunnen zingen. Dat doen we heel graag als we kunnen. Dus in die zin staan we eigenlijk overal voor open. Het concert werd zaterdag goed bezocht. Het zat tot de nok toe vol, waar we heel blij mee waren. We hebben oud-leden gezien, we hebben ze ook gehoord, want er werd af en toe wel wat gelachen tijdens het concert. We zagen mensen die we regelmatig zien op onze optredens. We hebben ook veel nieuwe gezichten gezien. Uiteraard onze eigen familie. Heel gemêleerd publiek. En zij zagen in 2 uur durend programma waarbij het 35-koppige koor zich liet horen. Het gezelschap is heel divers. Ik denk dat het niet zozeer de muziek is, maar meer de mensen. Allemaal verschillende mensen, allemaal verschillende leeftijden. Hè. De jongste is 6, die heeft ook niet meegezongen, maar die zit al in de koorschool. De oudste is ergens in de 40, dus in die zin zijn we een heel divers gezelschap. Normalerwijs zingen we eigenlijk altijd in de Paterskerk en zingen we heel veel klassiek religieuze muziek. Maar ja, we proberen ook zoveel mogelijk projectmatig andere dingen aan te gaan. Eigenlijk deinzen we nergens voor terug. Hoe kijken jullie uit naar de toekomst van de Zangers van Sint Frans? Nou, hoopvol. Zeker omdat we nou ook weer zo'n mooie concertreeks hebben neergezet. Er zit echt wel heel veel talent in ons koor. Ja, durf ik wel te zeggen. En we willen wel onze energie heel erg stoppen in het werven van leden. Want je merkt wel dat, kijk, vroeger was het heel normaal dat mensen naar de kerk gingen en kwamen de leden ongeveer aanwaaien. Dat is nu niet meer zo. Dus je moet wat harder werken om nieuwe leden te krijgen. Ja, we hebben een heleboel te bieden. Dus buiten dat verenigingsleven kunnen kinderen leren muziek maken bij ons, leren zingen, leren noten lezen. Ja, en dat is wel ook hoe we naar de toekomst kijken. Dat we echt bezig moeten zijn met nieuwe leden werven. Voor de nabije toekomst staat er op zondag 6 oktober, rond de koorverjaardag, om 11 uur een mis in de Paterskerk op het programma die gecelebreerd zal worden door bisschop Smeets.
Maar in oktober komt ook Falco van Loon zingen. Falco van Loon is een professioneel tenor. Maar die is ooit begonnen als zangertje bij de Zangers van Sint-Frans. En ja goed, die reist nu natuurlijk stad en land en ook buitenland af om overal te zingen. Die kon dus dit weekend ook helaas niet, maar 6 oktober kan die wel. En daar zijn we echt enorm blij mee. Gloria